Ton Miltenburg uit het Betuwse Est is vandaag net zoals op andere dagen gewoon met zijn werkzaamheden bezig. Maar door de uitspraak van de Raad van State is er onrust in de agrarische sector. De agrarische sector heeft de laatste jaren zoveel regelgeving over zich heen gehad. En veel onduidelijkheid en onzekerheid gehad. Ja, en nou dachten we eigenlijk dat we een beetje wisten waar we mee af waren. En nou komt dit er weer overheen. Ja, de mensen zijn het eigenlijk gewoon zat. Veel boeren hebben vergunningen aangevraagd om onder andere te mogen uitbreiden. Ook Ton heeft dat gedaan, maar die vergunning is nog steeds niet verleend. En dat kan nu grote gevolgen hebben. Dan moeten we terug naar de aantallen van een aantal jaar geleden. En dan staat deze stal dus iets meer leeg. Maar ik heb wel mijn verplichtingen te voldoen. Dus dan gaat mijn inkomen een stuk van omlaag. Maar ik moet wel aan mijn rente en aflossing voldoen. Maar ook dit plaatje wordt misschien een zeldzaamheid. Want door de uitspraak moeten de koeien op stal. Ja, dit kan de consequentie zijn. Dan zie je alleen nog maar maaipercelen. Gewoon alles strak en steriel beeld, zeg maar. Nou, is dat wat we willen?